Nós aqui na Spui, centrum de Den Haag. Cidade sede de governação de Holanda riba dia de eleição. Ao 22 de novembro, Holanda está vota para membro de Tweede Kamer, casa representante do Estado-Geral do país. Voto, eleição, pois, para parlamento do país, que também determinar depois quem também governar o país. Entusiasmo tem, apesar de que o mente trempan relativamente tranquilo ainda, pero bota sentimos visão e bota mire den e cidade. Nós tivemos uma conversação com Nishka Trinidad, onde avond tellers persona que está responsável para o processo de conteo, depois que ora não será e passou também com o processo tá canabon, segundo o protocolo para assim soro com democracia tá assegurada. Feliz dia para Nishka of goeiedag. Vertel, jouw naam en jouw functie. Mijn naam is Nishka Trinidad. Ik ben vanavond een van de tellers die de stemmen zullen tellen vanavond hier bij het stadhuis. En wij gaan ervoor zorgen dat alle stemmen goed worden geteld, dat alles op orde loopt. Tot hoe laat zijn de stembureaus open en wat gaat er dan gebeuren? De stembureaus verschillen per tijd tot wanneer ze open zijn. Het stadhuis zelf is tot 9 uur geopend. En na afloop worden alle stemmen verzameld bij iedereen. Ze worden in groepen ingedeeld voor wie het gaat stemmen. En dan vervolgens wordt er een protocol aangehouden die we aangeleerd krijgen. En dan gaan we alle stappen na. Over hoe we het moeten stemmen, wat waar moet en hoe het wordt opgeborgen om vervolgens netjes in te leveren. Ja. Okay. En hoe is het vertrouwen in het hele electorale systeem? Kan je daar wat van vertellen? Voor wat ik heb meegemaakt zelf, qua stemmen en tellen ervan, gaat dat allemaal goed. Dat wordt door meerdere partijen gedaan. Dus het zal vanavond hier plaatsvinden. En na afloop maken we een procesverbaal op met welke stemmen zijn gemaakt, op welke manier, voor wie, welke partij. En na afloop daarvan wordt het nog een keer nagestemd door een andere groep. Op een andere locatie en daarna wordt het definitieve aantal doorgegeven. Tot hoe laat gaat de telling door? Dat hangt er vanaf hoeveel stemmen er zijn. Dus dat kan zijn, vorig jaar heb ik op een andere locatie gestaan. Toen begonnen wij om 9 uur en toen waren wij om 11 uur klaar. Maar bijvoorbeeld vorig jaar was het hier bij Spui was het heel erg druk. En waren hun klaar om volgens mij 10:30 met alle stemmen krijgen. Toen hebben hun geen stemmen meer geteld. Toen is het doorgaan naar de hoofdlocatie en is het daar 2 keer geteld door 2 verschillende groepen. Om te zorgen dat de mensen die hier aanwezig waren op tijd naar huis konden. Dus dat verschilt ook. Ja. En hoe is het enthousiasme dit jaar? Er is genoeg enthousiasme. Er zijn genoeg mensen. Het is nu nog rustig, want mensen zijn natuurlijk aan het werk. Maar in de avond wordt het meestal wel heel druk. Voordat er gesloten wordt, zijn er altijd een paar mensen die aankomen. We hebben altijd mensen een paar mensen die heen en weer gaan om een stembiljet te halen, omdat ze hem zijn vergeten. Dus de mensen die willen stemmen, die doen echt moeite om er te zijn en om hun stem te laten blijken voor de resultaten. Ja, bedankt Nishka, succes en werk ze straks. Dankjewel, jij ook.